Een slim ongeluk op de Kimzerterwei in Haas van de Moon. 3 mensen bij verwoenen rekken. De bestuurder van een auto, de vrachtwagenchauffeur en een fietser. De auto en de vrachtauto binnen op elkaar botst. De auto bedarde daarna op een kop op het fietspad en had daar na alle gedachten de fietser rekken. Color Sensation, de organisatie van de Color Run Ljouwert, onderzoekt alle klachten over de broek te verven. De leverancier van het vervenpoeier, Holy King, ziet uit hoe het misging kon. De deelnemers rennen ik joert nog met verven in het hier. Het is haast net uit het hier en de cliënt te krijgen. Joert is uiteindelijk met vrijwillige zorg van mantelzorgers. Wethouder Eckhart van Ljouwert bracht een blomke bij een vrijwilliger die bij een familie on het werk zil. Maar het project maakt het makkelijker worden van mantelzorgers om er even tussenuit te gaan. De band uit de boppenbouw van de trijetalige basisschool De Polen in Massum had diploma's Fries en Engels uitrecht kregen van deputaire poepjes. De school draait nu een jaar mee in een landelijke proef met meertalig onderwijs om een protte in het Engels les te jan, naast vanzelfs Nederlands en Fries. Joen en vannacht 11 graden, een zwakke noordwestenwind en het blijft droog. Morgen draait de wind naar het eerste, een protte zinnen en het wordt zo'n 24 graden.